Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Others I they love me, 'cause I know my way around. I was standing on the corner of Rapport Canal. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een bijzondere gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. We gaan bij dit geval eens even over de Grange, jongen, want het is namelijk een singer-songwriter. Ik associeer hem vooral met Grangers, maar eigenlijk is het een echte Noorderling, want ooit ben in Friesland, Tjeburg werkzaam in Drenthe. We hadden een heel prachtig mooie Grange-talige cd's uitgebracht. Likos zijn laatste, terug. Edwin Jongendijk, you de gast. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe vier kom ik bij het Friesk bij? Ja, ik versta het wel. Ja. Ja, zullen we een poging doen? Ja, dat kunnen we wel doen, ja. Ik zeg singer-songwriter, maar dan heeft het zelf troubadour. Wat is het eigenlijk? Ja. En wat is het verschil eigenlijk? Ja, ik weet niet of er een verschil is eigenlijk. Behalve dat het woord anders is. Voor mij is een troubadour iemand die rondtrekt en verhalen vertelt op muziek. En een singer-songwriter doet voor mij hetzelfde. Dus ik vind het allebei goed. Maar we hebben dus met de troubadours hebben we inderdaad daarvoor gekozen. En singer-songwriter, als je jezelf singer-songwriter noemt en je schrijft streektaal, is een beetje gek. Eigenlijk. Op troubadour. Ja, dus. precies. Ja. En toen heeft het alleen, want we hebben in Friesland ook de troubadours hoorn. Ja. Een aantal troubadours die het bij zijn trein optreden. En Jim toch eigenlijk hetzelfde. Ja. Maar waar zit er verder nog bij? Alex Vissering is er één, Jan-Henk de Groot en ik dan. Dus we zijn met z'n drieën. Ben je er nog heel actief mee of net? Ja, dat is met pieken en dalen. Want we hebben inmiddels 4 of 5 theatertours gedaan en 2 cd's uitgebracht. En in de tussentijd doen we solo ook nog wat dingen. Ja, Alex heeft een plaat uitgebracht dit jaar. Ik ben zelf bezig geweest. Jan-Henk is ook nog wel wat schrijven aan het doen. Dus waarschijnlijk volgend jaar weer. Dus, en corona hielp natuurlijk niet echt. Hè? Dus het is wat dat betreft, maar dat is niet alleen met de troubadours geweest. Alles was minimaal. Ja. Maar, rare periode. Ja, niks aan. Nee, waardeloos. Nee. Maar toen maar. Met wat ik zeg, piek en dalen. Ja. Ooit binnen in Noordwoorden. Ja. Noordwolde. Ja, zeker. Dat is echt noordelijk. Hè? Dus is daar echt in van alles een beetje, had ik het idee. Ja, dat klopt. Ja, we hebben West-Stellingwerf. Dus zeg maar het Neder-Saxische gedeelte van Friesland. Maar daar ben ik geboren. Tot mijn, even kijken, van Noordwolde naar Noordwolde-Zuid. Toen zat ik in de 5e klas. Noordwolde-Zuid. We hebben ook een jaar of 5 gewoond, geloof ik. Nou, toen 15 richting Wilhelminoord. Ja, in Drenthe, maar wel 1,5 kilometer verderop. Ja, zo dicht ligt het allemaal bij elkaar daar. En ze worden gieten jullie ook, hè? Ja, klopt. Dus het is mooi wat in die hoeken. Ja. Net het kele Oost-Grange of het noorden van Friesland op zie je, maar vooral die streek. Zit het wordt onverst of net? Nou, ik heb wel ook nog 15 jaar in Nieuwe Pekela gewoond. Dus dat zit wel echt in het oosten van Groningen. Ja, dan zit het een stuk nog. Ja, boe. En maar goed, ik voel me echt een Noorderling. Ik ben echt verbonden met het. Ook toen ik nog bij de Marechaussee zat. De mensen, dat was trouwens ook wel met Oosten hoor. De Oosten met de Achterhoekers en de Tukkers. En dat trok toch naar elkaar toe. En dat gevoel vanuit het noorden, dat vind ik niet ergens anders. Dus ik ben wel echt heel erg verbonden. En de reden waarom we gieten zitten is omdat mijn vriendin die komt van de Hondsrug. Dus die is opgegroeid in Exlo. En die wil graag weer terug. Het huisje in Pekela was net wat te klein. En we kregen een dochter. En zij wilde beesten bij huis. Nou, we vonden een mooie plek in Gieten. Dus dat huis hebben we gekocht. Ja, prachtig om jou, hè? Ja, zeker. Mooie wereld. Ja. Ja. Nee, dat is echt. We hebben alles. We hebben zelfs een kleine HEMA. Nog wat wil je nog meer? Ja, precies. Wat is de viertaal dus? Nou. Dat wat een mengvorm? Ja,
praat een beetje zoals ik praat, weet je wel. Dus ik kan niet echt ABN. Dus je kan bij mij wel horen dat ik een Noorderling ben. En dat is bij mijn vriendin iets minder, maar eigenlijk kun je dat ook wel horen. En ik vond het wel grappig, want wij brachten onze dochter, die was toen wij in Gieten kwamen, was ze 1,5. En we brachten haar bij de kinderopvang en die zei van, praten jullie Drents tegen haar? Ik zei, weet ik niet. Nou, iedere keer als ze wat aanwijst, zei ze, kijk. Dus ja, zo'n beetje. Dus we praten zoals we praten. Want best u überhaupt taalbewust of praat het gewoon? Ja, praat gewoon. In Friesland gaat het nog wel eens over stavering hè, en de spelling en dat soort dingen al hier. Speelt het dat een rol of net? Want toen maakte je tekst niet grens. Jawel, ja, dat wel. Ja, weet je, ik heb wel een beetje een soort haat-liefde verhouding met puristen. Soms vind ik dat ook wel lastig. Want dan denk ik, ja, want dat zie je natuurlijk, en je ziet het in Drents, maar in het Fries denk ik zeker, ook, maar ook in het Gronings. Er zijn mensen die maken zich heel erg druk over, ja, maar zo zeg je dat niet, of zo schrijf je dat niet. Of eigenlijk zou je dit woord moeten gebruiken. En dan noemen ze een woord waar de spruitjesgeur vanaf dampt, weet je wel. Dan denk ik, ach jongens, dat zegt niemand meer. Behalve de puristen. En en dat was voor mijn eerste cd, was Akte Kanselkring. Dat was in 2010 is die uitgekomen. Nee, maakt het niet uit voor het verhaal. Maar daar heb ik de teksten laten lezen door iemand van mijn leeftijd die Gronings sprak. Of die goed bekend was met het Gronings, weet je wel. En dat vonden de puristen vond maar niks. Want het is Akte Kanselkring zo. In plaats van Akte Kanselkring, weet je wel, dat soort dingen. Ja. Dus dat vind ik altijd lastig. Maar ik ben wel met taal bezig. Ik vind taal vind ik natuurlijk hartstikke mooi, want ik ben tekstschrijver. Maar ik probeer wel aan te sluiten bij zeg maar normaal taalgebruik. En niet geen poëzie of zoiets. Spreektaal dus. Ja, spreektaal. precies. Ja, dat is eigenlijk het woord. Wat is die indruk? Best hoeft nog weinig. Is het nog steeds hetzelfde qua gebroek nog wat? Of verhoort dat heel bot? Wat is die gevoel daarover? Ja, kijk, het moderniseren natuurlijk. En ik heb wel... je krijgt ook gewoon... Ja, nou ja, singer-songwriter is eigenlijk gewoon een Nederlands woord geworden. Bij wijze van, hè. En ook wel... we hebben bijvoorbeeld in het teksten ook nog wel... Dat je... dat zou, zeg maar... Mijn schoonvader zou dat niet zeggen. Maar dat zeggen wij inmiddels wel, weet je wel. Dus ja, dat moderniseert. Ja. En ik geloof ook niet dat het erg is. Nederlands, hè? Want toevallig, Jerk van de Weekend op de radio, ik weet niet, en die eigenlijk hetzelfde verhaal hier in het Nederlands, maar dan ten opzichte van het Engels. Ja. Dat het steeds meer verengelst, zal maar zo drukken. Ja. De streektaal, en dat je nou een taal of een dialect neemt, dat die discussie met nog maar eens zwieren. Maar ik denk dat hetzelfde onderkeert. Ja. Maar dan had het invloed van het Engels en het Nederlands. Ja. Voor mij ontkomen we er niet aan. Dat is... ik denk als je... Ja, maar ik heb maar volgens mij is mij zoals mijn schoonvader is, die een echte Groninger is. Die praat ook niet meer hetzelfde als dat ze 100 jaar geleden in Groningen deden. Dus dat verandert. De tijden gaan het terug. Ja, gelukkig maar. Ik ben blij dat we een hoop dingen die we vroeger deden nou niet meer doen. Zij is het. Zij is het mooi. Ja. Even naar die muziek, want we iepen hem bij Fats Domino. Ja. De eerste jeugdliefde qua muziek of net? Ja, mijn pa die had een LP ervan. En een verzamel-LP. En ik was al heel snel, want ik begreep al dat het top-up was. Daar keek ik altijd naar. En bijvoorbeeld als Kist erop kwam durfde ik niet te kijken. Maar dan ging ik wel met mijn ogen dicht luisteren. En ik lag voor de radio met mijn oren bij de boxen en zo. En dus toen ik een beetje die handigheid had om zelf een plaat op de pick-up te leggen. Toen pakte ik onder andere Fats Domino. We hadden ook Elvis en wat anderen. Maar Fats Domino, met name dit nummer. Dit vond ik zo fantastisch. Ik weet niet, het is echt bij wijze van spreken de hardrock van... want het kwam in 1949. Als je dan voorstelt, die hadden geen voorbeeld. Hè? Dit is gewoon wat... Kijk, wij kunnen nou invloeden gebruiken van wat er al is. Maar dit was er toen nog helemaal niet. Het weer nagelnij. De pioniers natuurlijk. Ja, dat besef had ik toen ik 5 was natuurlijk nog niet. Maar later, dit greep me zo, die stem en die piano en dat stampt maar door. Het is echt fantastisch, vind ik het. Er zit dus een bepaalde swing in. Ja, en wat ik er ook in herken, ik ben later ook een fan van Status Quo geworden.
En dat zit hier ook heel sterk in. Ja, dat is toch iets wat ik mooi vind. Nou, maar is dat net het mooie aan muziek? Dat alles het met elkaar te krijgen. Ja. Niks zit los van elkaar. Nee, klopt. Dus, Elke muzikant breidt het altijd weer voort op de legacy van een oor natuurlijk. ja, dus... Wees 16 ik erin, hè? Maar... Ja, nee, maar dat is ook zo. En behalve voor deze. Ja, deze is natuurlijk ook wel invloeden van gospel en weet ik het allemaal. Maar het is wel echt wat hier opgenomen is. Dat we gewoon echt uniek. Ja. Ik ben er toch even weer de Kiss. Waarom was het er net zien? Nou ja, dat was toen. Ik was toen in 1979, maar I was made for was het 3. Dus ik vond het griezelig. En die Gene Simmons met zijn tong. En ik weet ook nog wel dat we... Want wij hebben toen ik 6 was, kregen wij een pleegzus in huis. En die had een Kiss LP. En dat was die had Dynasty en die had waar I Was Made For Love, maar ook het soloalbum van Gene Simmons uit 78. En die begint met een soort van heel eng geluid. We zo lachen en met die hoest erbij. Ik heb het direct uitgedaan weer. Ja. Dus dat vond ik gewoon eng. Ik moet eerlijk zeggen dat ik nog niet bijster enthousiast ben als ik een clown zie, hoor. Ik weet niet, maar... Iedereen krijgt ergens de kriebel van. Ja, nu ben ik niet meer bang van Kiss. Maar als ik een clown zie, dan word ik altijd nog een beetje onrustig. Ze had iedereen zijn voorkeur. Ja. En de andere kant op, zeg maar. Ja. Mooi verhaal. We beginnen terug naar de volgende plaat. Tony Joe White. Ja. Polk Salad Annie. Ja. En dat is wel... Die heb ik iets later ontdekt. Omdat ik Elvis... Ik werd Elvis-fan, en ook de aanleiding van die LP van mijn vader. Geweldig. En met name de laatste 10 jaar, dus vanaf 68 tot met 77. Dat vond ik, dat is mijn lievelings Elvis-tijd. En Elvis heeft daar heel veel nummers gedaan die door anderen geschreven zijn. Of bijna alles eigenlijk, vooral toen. En zo heb ik ook Chris Christopherson ontdekt. En Waylon Jennings. En veel meer. Maar ook Tony Joe White. Want Polk Salad Annie deed Elvis live alleen. Heeft hij nooit echt voor een plaat opgenomen, maar alleen live. Maar zo'n gaaf nummer. Nou ja, en dan kom je op een leeftijd dat je dus even gaat kijken wie heeft dat nummer geschreven en wie. En toen ontdekte ik dus Tony Joe White. En ben ik daarin helemaal ingedoken. Ja, dat swampy, bluesy gevoel van hem. En die teksten en die stem. Ja, dat spreekt zo tot de verbeelding. Hij is al eens in het vliegtuig gezet richting Amerika om dat soort... Ja, misschien dat soort muzikale regio's gast, hè? Ja. Ontdekken om daar eens te wezen. Ja, nou ik ben nog niet in de swamps geweest, helemaal in het zuiden van Amerika. Maar... Ik kan me voorstellen dat daar stenen wel een steen wordt. Ja. Op het gevoel. Of? Ja, zeker. Ja, ik ben wel in Nashville geweest, Memphis natuurlijk. Ik ben in Graceland geweest. Ik heb de VIP-ticket gekocht en in uren ben ik daar aan het... Dat mijn vriendin op een gegeven moment zo zit. Nou weet ik het wel, hoor. Al die foto's van al die glitterpakken die hij aantrok, en zo die jumpsuits. Ze werd er helemaal gek van. Is dat nog leuk om dat te wijzen? Of bent er hele pretparken? Wat voor gevoel? Hoe hoort van authentiek? Ik denk als je... Krijgt er toch een beetje de vibes nog? Ook in Nashville en zo wat heen? Ja, Nashville wel, vond dat ik. wel? Ja. Ja, want... Kijk, eigenlijk is daar zomaar alles wat rondom die country geweest is... Kijk, als je de mountains in gaat voor de bluegrass, daar zit weinig glitter en glamour aan. Maar eigenlijk is de countrymuziek in Nashville altijd wel een beetje show-element gehad, zeg maar. Dus altijd die pakken ook die Hank Williams wel aan had, dus met al die franjes eraan en zo. Ja, dat was toen ook al wel. Dus dat is denk ik ook een deel van de authenticiteit daar. En ik vond het wel heel tof. En dat gevoel hier kreeg ik wel toen dat is. Dus maar. Ja, en op de Ryman en op de Grand Ole Opry op het podium gestaan, zeg maar, in die ring. Weet je wel, dat hout van het oude podium van de Ryman. Ja, geweldig. Iedereen heeft er gestaan. Echt bijzonder. Ja. En nou doe nog. Ja. Ja. Ik reken er niet meer op, Willem. Sluit het nooit uit. Nee, dat klopt. Begin draaien. Tony Joe White en Polk Salad. Down in Louisiana, where the alligators grow so mean, there lived a girl that I swear to the world made the alligators look tame. Polk Salad Annie, Polk Salad Annie. Everybody said it was
Ja, Tony Joe White en de Polk Salad Annie. Ik draai het omdat Stuart bij mij onder de tafel, Edwin Jongendijk, zit. Ik ken hem van de band Tannytown. Hij doet solo, ook een heel soort op het muzikale mat. Onder andere zien, ja, ik zoek het zijn album, maar het is een haast een EP'tje. Ja. Wordt hem onder de titel Terugge. Associeer hem met de Grenzer taal, maar het is echt een Noorderling wat dat onbelangrijk. Je zat in nog een band, toch of niet? Ja, ik heb 2 bands inmiddels nog weer daarnaast. Slow Moving Outlaws. Dat is een outlaw country band. Wij doen allemaal covers uit de Covers jaren van types als Tony Joe White, bij wijze van spreken. Ja, Waylon Jennings, Chris Cross, Willie Nelson, David Anko, Johnny Cash. Nou, noem ze allemaal maar op. De grote jongens. Ja. En ik heb sinds kort een band, Sunken Lands heet dat. En dat is een band die hebben we opgericht samen met Jaap Vissering, een drummer. Dat is eigen werk. Maar wel in de Amerikanen outlaw country hoek. Dus daar brengen we begin volgend jaar een album van ons. Ja. Zeer, zeer actief. Ondertussen had ik een vaste baan, werkte hij bij de politie. Ja. Maar je skonk eigenlijk in de muziek vooruit en de oren in het leven, denk ik. Zoals het maar vinden is. Ja, alle facetten. Alle facetten, ja. Ja. En we draaien hier ook muziek onder andere van Tony Joe White. En daar is nog een verhaal over. Du hast hem nog wel eens coveren, denk ik, of net? Jawel, ja zeker. En er was één nummer, For All Time Sake is dat. En die heeft Elvis ook opgenomen. En die zat ik een keer te spelen, want ik wilde die graag met mijn bandje ook doen. Ik zat met Bayman. Wij zaten toen in de Busmans Project. Dat was een blues en rock'n'roll band. En ik was toen alleen maar gitarist. Solo-gitarist. En solo's mag je echt geen solo noemen, maar in ieder geval was een bult lawaai. Maar goed, en ik zat hem dat voor te zingen. En toen zei hij van, ja, je moet zelf dit doen, jongen. Je moet zelf gaan zingen. Dus ik had mezelf nooit als zanger gezien. Maar dat is dus het moment geweest dat ik, dacht van, ja, misschien moet ik dat wel. Dus ik kreeg net even dat setje die kant op. En daar ben ik bij me nog altijd dankbaar voor. Dat hij dat toen gezegd heeft, want hij was de zanger. Je vertelde eens alleen, ze is thuis voor televisie om top op te zien. Maar wat staat er verder thuis op? Heeft men de radio on of waar er muziek afspelen? Ja, we hebben... thuis staat meestal op zo'n kanaal op met countrymuziek. Alleen wat ik daar wel, dat is gewoon achtergrond. Wel, dat is een soort muzaak. Ja. Want sommige liedjes kun je niet eens countrymuziek benoemen. Maar dat wie in die eigen jeugd ook al zag? Nou, nee, het draaide alleen maar. Wat vond een paar maal leuk? Pa, die zit wel ook in de countryhoek. Maar die vond ook wel Jantje Koopmans mooi en dat soort dingen. Ik kom ook wel uit een klimaat, zeg maar, waar op zondag de Piratenzender op stond. En dus Koos Albers en Jantje Koopmans en de New 4 en weet ik, Highway en weet ik veel hoe die lui allemaal heet. Al die liedjes die ken ik nog wel uit die tijd. Die heb ik. Dus dat voor een paar allemaal hartstikke mooi, maar ook country. En mijn moeder die ging wel heel erg, en nog steeds wel, mee met onze muziekstijlen. Dus die vond ook wel vanuit eerder, Beach Boys en weet ik het allemaal. Dat allemaal vond ze heel tof. Maar ook later toen ik veel steeds komen zo draaide, vond ze ook fantastisch. En toen dat richting de Mötley Crüe en dat allemaal ging deze er ook in mee. Weet je wel, Motorhead ook tof. Ja. Kom je wel bij die optredens? Jawel, zeker wel. Ja. Afgelopen zaterdag was mijn moeder nog in het Kielzorg in Hoogezand. Mijn vader komt regelmatig bij optredens. Ja. Gruts, denk ik. Trots. Ja, zeker, hartstikke. Ja, tuurlijk. Ja. Maar goed, ja. Het is ook wel... Kijk, het is ook zo. Ja. Status Quo, Mötley Crüe, Spijkerjekjes, Brommer. Matje. Yes. Beginnen we beide nog hier, denk ik. Ja, zeker. Ja, of Matje. Ja, Matje, dat werd later wat langer allemaal en zo. Ook jeugd, dwarpsfeesten, wist de concerten, wist actief mee horen we in de puberteit of net? Ja, ik was ook wel weer toch nog wel wat rustig, op zich. Niet heel gek. Net de volle rock'n'roll? Nee, nou, ik vond de muziek wel fantastisch. Ik heb toen op mijn 15e heb ik mijn eerste gitaartje gekocht. Ik was daarvoor, zat ik op drumles. En, is hij mij begonnen met drum? Ja, in de rol bij de Woudklank. Ja, zeker. Dus, maar dan moest ik Careless Whisper van George Michael mee drum. En ik moest dat in een traditional grip, weet je wel. En dat vond ik allemaal wat lastig. Dus dat was niet helemaal wat ik zocht. En toen weet ik nog wel dat ik op de
toen die gitaren had, dan had ik nog geen plek. Dan had ik zo'n blauwe knoop. En toevallig was het een blauwe knoop. Maar... en daar, de naaikist van mijn moeder. En begon ik die snaren, die sprong er één voor één af natuurlijk. Maar dat was allemaal veel te dik. Ja, dat van Nielsen. Ja. Maar toen steeds school. Weet je, wat er gebeurde was... Als het om muziek gaat, we luisterden veel. Nou, toen was echt de radio. Met top 100 alle tijden en zo. En dan zat je klaar met je cassettebandje. En dan dus je hebt ook heel lang nog gehad dat je zeg maar de afkondiging nog hoorde. En dan brak je hem af. Maar die eerste zin, zeg maar, die hoorde je dan ook nog iedere keer als je dat liedje hoorde, weet je wel. En, maar wat deed ik dan? ZZ Top. Status Quo. Free met All Right Now. Weet je wel, allemaal dat soort nummers. Baby Get It On van Ike en Tina Turner. Dat herinner ik me nog heel erg. Maar van dat soort... van die Whole Lotta Rosie. Al die nummers die daarin stonden. Al die rocknummers. Running with the Devil van Van Halen. Van Halen natuurlijk, ja. En toen kwam ook, zeg maar midden jaren 80... kwam Bon Jovi met Living on a Prayer. En dat vond ik geweldig. Whitesnake, Here I Go Again. Dat was eigenlijk de eerste volgens mij. Ik herinner me nog heel goed... dat ik met mijn opa, die reed op een vrachtwagen bij Jan Krediet. En daar ging ik mee. En toen zaten we bij de Poppen... in het Lut aan de grens bij Oldenzaal in de buurt. En daar kwam in één keer die op radio. Toen was ik mee als klein jochie. Oh, ik wist niet wat ik hoorde, joh. Dus zitten gewoon aan de gehaktbal heen, weet je wel, daar in het truckerscafé. Maar dat was gewoon super gaaf. Ja, dan ging even een doorriepen van wat gebeurt hier. Ja. En, dan was dat 85, dan was ik 7 of zo. En dat werd de motivatie om met gitaar te beginnen? Ja, ik denk het uiteindelijk wel. De voorbeelden, dat soort bands? Ja, uiteindelijk wel, zeker. Status Quo sowieso. Ja. Dus daar had een LP van en er stond die gitaar zo'n Telecaster. Ja. Want dat wie de eerste gitaar? Wie een elektrisch of een akoestisch eerst? Ik heb zelf eerst een elektrische gekocht. Zonder versterker. Ik had nog geen versterker. Dus dan heb je helemaal geen geluid, maar ja. Nee. Maar er wordt beslist in een... een rode Hondo. Met een rode, zo'n Stratocaster model. Een rode met zo'n witte slagplaat. Had je hem nog? Nee. Toen was ik zo stom om al die... om dat steeds weer in te ruilen en dan weer een nieuwe. Die heb ik niet meer. Had je het die zelf leerd? Ja, ik heb vrienden van mij die zaten al in een bandje. En die op school was dat. En... ik heb toen van een van hem een gitaar overgenomen. Te duur achteraf, maar goed. Daar ben je vriend voor, hè? maar is het nog wel? Ja, maar. En toen heb ik... heb ik gewoon een A4'tje met akkoorden erbij. En dan House of the Rising Sun. En, de standaards. Ja. Spoken Waters, Deep Purple. Ja, precies dat soort dingen. Satisfaction, dat soort spul. En ook dat je zo met de bovenste, nou ja, zo. Dus dat vond ik het mooist. Dus dat zat ik het meeste te doen. Ja. En, had het lang door om dat instrument in de vingers te krijgen, letterlijk? Of voor mij viel het wel mee. Ik weet dat niet precies meer. Maar je bent wel aan het prutsen met die akkoorden natuurlijk. Voordat je dat een beetje vloeiend in elkaar over kan laten lopen. Dat is nog wel... een dingetje. Ja. En, want hoe weer dat op een gegeven moment... Want op een gegeven moment... Ja, dat is best dus lekker aan het knoeien. Ja. Maar er komt een moment als het mijn oren... Spielie worst. Ja. Gist. Ja. Ja, ik ben toen... Wie dat bot wennen of net? Ik ben dus vrij snel bij dat bandje van mijn vrienden bijeen gegaan. Want ik ging daar altijd al wel heen. Omdat het gezellig was op zaterdagmiddag. En dan zat ik daar gewoon. En... Maar toen ik daar een beetje die akkoorden kon spelen, kon ik gewoon meedoen. En vanaf dat moment gaat het natuurlijk best wel snel. Dan wel, ja. Ja. Dan ben je in één keer... een akkoord en dan leest vet van elkaar. Ja, precies. Dan leest vooral hoe het net mat. Ja, en luisteren. Ja. Dus dat konden we toen nog niet zo goed, hoor. maar uiteindelijk, dan is dat gewoon... dat is wel heel... Want dan gaat het ook veel meer leven. Weet je er ook echt waar je het voor doet. En... dus, maar ja, en later, want toen is het tijdje, toen ben ik bij de Marseillais gekomen, toen zijn we gestopt, eventjes, 1,5 jaar of zo. En daarna ben ik als solo-gitarist ook teruggekomen, dus ik heb in de tussentijd ook wel wat solootjes geoefend. Ook door gewoon letterlijk, of nee, niet letterlijk, maar echt
Want dan heb je van die tablatuur. Dan kun je echt dan worden de frets en de snaren aangegeven met cijfers. En dan kun je echt 1 voor 1 die solo's uitzoeken. En dat heb ik echt ook 1 voor 1 gedaan. Wow. En zo... Moeilijke werk. Ja. Maar zo kon ik bijvoorbeeld wel de solo van Living on a Prayer spelen. En een beetje wel op mijn manier natuurlijk. Ik heb daar mijn eigen stijl in. Maar, Nou ja, en maar- van als basis dus die eigen noemers exclusief. ja, Ik kan me voorstellen dat het heel belangrijk achternijbezoen is. jawel. Net. Ja, dat wel. Maar ik heb veel meer dan die akkoorden die daar op dat A4'tje stonden toen. Ik ken daar buitenom niet veel hoor. En ik heb eigenlijk ook niet... Je hebt maar 4 akkoorden nodig in principe. En... Juist dat een beetje het principe van sporteert? Voor mij, Wat simpel? Voor mij wel, ja. Ik heb heel veel respect voor collega-muzikanten die dat beredeneren kunnen. En een D-sus 9 of een weet ik veel wat voor... maar ja, De hele theoricisme. ja, je kunt eigenlijk vanuit de theorie benaderen welk volgende akkoord goed zou klinken. Maar ja, die kennis heb ik niet. Nee. En ik zit gewoon altijd met mijn 4 akkoorden te klooien. En liever op het gevoel dus. Ja, precies, ja. We beginnen CC Top. Dat is allemaal volle leven. Ja. Absoluut jeugdsentiment dus. Ja, zeker. Ja, Give Me All Your Love in 1983, 84. Ja, de grote hit natuurlijk. Hè. Legs en zo. En toen ging ik me daar ook in verdiepen bij de bibliotheek. Dan ging je dan kijken van wat daar dan nog was van CC Top. En dan kon je dan bestellen en dan was het een week later. Weet je wel? Zo. En dan op bandje zetten. En een van de eerste nummers die ik dan... die mensen blijven hangen, zo Waiting for the Bus. Echt zo gaaf. Ja. Die ook weer zo'n... Er zit zo'n swing in. Ja, het is wat bluesy. Ja. Er zit wel wat rock. Ja. Dit is onderkant gekker nou bij popmuziek. Het is van alles wat, hè? Ja. Maar wel lekker. Jazeker. Waiting for the Bus. CC Top. Fantastisch. CC Top en Waiting for the Bus. Ja, ik word hier wel heel erg blied van. Ja, het is van alles. Een beetje blues, een beetje jaren 70. Er Ja. is wat Zeppelin saus in de 40. Ja. Het is... ja, ik snap het wel. Ja. Ik begrijp het wel. Oh, heerlijk. Draait dit vaak? Ja. En Broek zit naar je plaatlijst hier van me. Broek staat soort invloeden toch een beetje op de achtergrond van hoe zijn eigen muziek klinken liet. Was toch weer dit te 4 voort eigenlijk? Nou, nee, maar voor het Grunners niet zo, maar wel bij Sunken Lands bijvoorbeeld. Dat wil wij, ja. Ja. Want ja, zeg maar dat swampy, dat er zit gewoon iets ranzigs in. Ja. Dat je denkt van, ja, weet je wel? Ja. Had het lang door voordat dat in je eigen muziek kreeg? Wie dat een zoektocht of net? Ja, Soundje, het bepaald gevoel en emotie die is erbij. De swamps van Grangeland dan, om het zo maar Ja. te drukken, of Drenthe. ja. Ik denk het wel. Krijg dat maar eens in die muziek. Ja, Nee, dat- ja, dat is zo lastig. Ja. En dat is ook wel volgens mij wat ook Amerikaanse muzikanten onderscheidt van Europese. We hebben het wel met Tennytown ook wel geprobeerd. Ik denk bij Ashes to the Wind, die plaat in 2012, dat we daar wel een eind gekomen zijn. Maar op de een of andere manier, en dat is gewoon wat om een referentiekader is, denk ik hoor. Of tenminste, het is altijd wat netjes allemaal, weet je wel. Het is allemaal wat afgemeten en echt dat... Keurig, zat mat. Ja. Ja. We hebben met Tennytown zijn we wel in Amerika geweest. En daar hoor je dan, waar ik mezelf dan wat druk maak om het accent van wat dat je toch dat beetje dat hoort. Daar hebben ze helemaal geen last van, joh. Dat vinden ze helemaal niet erg. Of misschien vinden ze dat juist wel charmant als je dat hebt. Had in die muziek maar dat gevoel zit. Ja. En ik denk dat we met Tennytown dat live vooral wel hadden. Maar om het echt op de plaat te vangen, dat is echt heel lastig. En dan merken we met Sunken Lands ook wel. Ik denk alleen wel, we zijn als muzikanten heel erg gegroeid. Er zijn ook andere muzikanten. Maar ik denk dat als we met Tennytown weer een plaat zouden maken, dan zou dat ook... je hebt iets meer... je bent daar ook muzikaal iets meer in gegroeid. En je weet ook misschien iets beter wat je wel en niet zou moeten doen nu. Maar het is wel echt een uitdaging hoor. Ja. Zit er in de benadering een enorm verschil tussen bijvoorbeeld... ik neem het maar even een soloplaat, maar het is natuurlijk net echt solo. Hè? Maar dan heeft ik bij een muzikant bijvoorbeeld die laatste plaat op. Maar zit er qua benadering een enorm verschil tussen Tennytown en die andere bands? Wist het toch hier? Of is het eigenlijk wel een beetje dezelfde manier van werken steeds? Ja, eigenlijk wel. Als ik
heb het er met Joost ook nog wel eens over gehad eerder. Wel van, kijk, met Tannytown wilden we Americana maken. En we gingen eigenlijk meer richting country rock. En toen ik met de Council Kring kwam en later met Meun is het weer licht. Daar had ik het gevoel van, ja, daar maak ik eigenlijk de liedjes die ik, als ik zelf helemaal de regie heb, zoals ze dan eruit komen. Dus dan is het wel meer, daar zit ook wel echt wel meer pop in, maar ook rock van eerder. Daar zijn een aantal nummers die zijn best wel stevig. Vooral op Meun is verlicht. Maar dat is de echte country invloeden zijn daar weer wat terug naar de achtergrond. En bij deze is het zo dat ik eigenlijk een beetje van mijn eigen referentiekader los wilde. Dus daar had ik Robin Melwick voor gevraagd. Want ik heb dan die basis, die hebben we ook opgenomen in de studio. Fokker de Jong was erbij op drums. Een fantastische drummer is dat. Ja. En Robin Melwick dan op bas. En ik op gitaar en Joost was er nog bij. Als gitarist. Daar hebben we gewoon een basis opgenomen. En vervolgens heb ik tegen Robin gezegd van, alsjeblieft, maak er maar een... weet je, zeg maar de kaders liggen, maar maak er maar wat van. En dat heeft hij gedaan. En dat komt eigenlijk omdat ik toch altijd de dingen doe vanuit mezelf. En dan kom je een beetje steeds op hetzelfde uit. En daar wil ik een beetje vanaf. Gewoon een experiment. Ja. En ik ben wel heel blij met hoe het geworden is. Hier een stukje draaien van Terugge. Ik wil alle Bidens. Ik wil alle Bidens, ja. Mij staan even nu lezen. Wat voor nummer het is. Want we kennen net horen, maar die praten zonder geen muziek van die te draaien. Net even wat jaren van de nieuwe EP's is ik er maar even bij. Van mijn gast en dat is Edwin Jongendijk. warmste zomerzon. Du bist de regen voor de dunder begint. Van zonneschijn naar een duistere nacht. Het hart op hol en de kop van slaag. En ik wil allebei. Ik heb geen keus, want ik ken nooit zonder die. Al is het soms veel, en ik wil allebei. Het moment van de dag, ik kom elke keer weer om zo lijst hoe op mij was. Prachtig nummer, komt van de nieuwe EP van Edwin Jongendijk. Troubadour, uit het noorden, zo neem ik hem Jort maar even. Ja. Bij Terugge, dat is echt Grunnings, toch? Ja. En het nummer Ik wil alle Biden. Wat je dat doet eigenlijk? Is dat uitlezen? Ja, nou, dit is een nummer dat gaat over een relatie. Als je een relatie hebt, dan heb je een partner. En die partner, daar ben je bij omdat het over het algemeen fijn is. Is wel de bedoeling, hè? Ja. En ook heel vaak is het ook gewoon precies de reden waarom je een relatie hebt, is het ook zo. Maar er zijn ook momenten dat je denkt van, nou, misschien moet je eerst even wat eten voordat we hier verder over gaan. En dat zien tellen. Ja, precies wel. Okay. Dan dat je denkt van, ja, er zitten ook wel wat kantjes aan die je natuurlijk in het begin van een relatie niet zo opgemerkt hebt. Maar waar je dan toch later af en toe een sting aanloopt. Is dat een thema wat vaak weer omkomt bij jij? Het leven gewoon? Ja, leven, zeker. Ja. En ik zoek daar wel een beetje in de teksten wat het randje op. Soms. En ook maar ja, je raakt geïnspireerd door wat je ziet. Bij jezelf, bij vrienden. Wat je hoort, wat je voelt. En daar gaat het wel bij mij over. Ik heb weinig, of eigenlijk helemaal geen teksten over het landschap en dat soort dingen. Komt nog misschien. Dat verandert. Ja, misschien wel. Ik weet niet. 4 nummers. Ja. Een behoorlijk project volgens mij. Maar er had nogal wat muzikanten gaan mij helpen, mij dingen. Ja. Dit ben ik enorm een project voor jou om dit te organiseren, het op te zetten. Want dit is nogal wat, hè? Ja, normaal gesproken wel. Alleen nu heeft Robin als producer, Robin Melwick, heeft dit volledig naar zich toe getrokken. Dus ik ben alleen heel actief geweest in het eerste weekend waarin we de basis hebben opgenomen. Met één dag met z'n 4 en de tweede dag met z'n 3. Maar met Fokker de Jong en Robin de tweede dag en Joost Prinsen was er dan de eerste dag nog bij. Maar
eigenlijk, ja kijk, het is natuurlijk altijd, maar het wordt wel wat makkelijker nu, omdat je heel veel muzikanten hebt, dat zijn profs en die hebben een laptop met apparatuur, software erin, apparatuur erbij en die nemen met een dikke microfoon gewoon thuis de boel op hun eigen tijd. Dus dan spreek je gewoon af, nou ik wil de volgende week vrijdag wil ik dat hebben en die hebben gewoon kunnen dat zelf een beetje. Dus dat is in die zin wel makkelijker. Aan de andere kant is het ook weer moeilijker, want daarmee zijn de mogelijkheden ook oneindig. Dus je kunt maar doorgaan, hè. En het contact. Ik word net al te bot in ouderwets romantisch idee. Maar in het vriendengangs met al de studio in. Er zijn echt coronetjes contact, hier is reactie op elkaar. Ja. Dat is dan net, klopt. Hè? Nee, klopt. Nou, dat was alleen in dat eerste weekend in de basis was het zo. En toen ik bijvoorbeeld Hold the Stall opnam, dat was in 2016, de plaat hiervoor. Toen is iedereen naar de studio gekomen. En dat is in 2 weken tijd is iedereen langsgekomen. Een cellist, alle zangers die meededen, zangeressen die meededen, alle muzikanten, alles kwam naar de studio en die kijken dus in de ogen. En dat was in dit geval niet zo. Maar het was voor mij ook wel een experiment. Het is me wel goed bevallen, omdat een groot deel van die muzikanten die uiteindelijk de plaat ingespeeld hebben, speelden ook in mijn live band. Ja, dus weet je, dus dan maken we het wel weer goed. Dus dat het liefst met band optreden? Ja, vind ik wel heel mooi. Gewoon ik gezelligheid en machinaal op het podium. Ja, dat doen we nu ook wel naar aanleiding van de EP, dat die er is. Dat hebben we nu een paar keer weer gedaan. Het punt van zo'n grote band is, want we hebben dan 6 man in totaal. Dat kan ook niet overal. Dan moet de geluidsinstallatie daarvoor geschikt zijn en het podium. En, dus er moeten ook genoeg mensen naar binnen kunnen om dat betaalbaar te maken. Ja, het is aan de ene kant hobby, maar aan de andere kant moet het wel kunnen. Maar het is goed, knap. Ja, precies. Professioneel. Ja. Dus, maar dat is wel heel geheel. En zeker met die band die ik erbij me heb, die is echt fantastisch. Dat is echt zo goed. Ja, dat denk ik, dat zelf soms denk van oké, moet ik nou hier wat ik maak het alleen maar erg. Wat doe je eigenlijk? Ja, zet mij maar in het publiek. Nou, dat misschien best wel wat te beskieren nou, maar het zijn wel iets over die bewondering van die muzikanten. Dus. Ja, ik ben er echt heel, heel, heel blij mee. En aan de andere kant vind ik het solo, als je bijvoorbeeld een koffieconcert geeft, voor een man of 60 en je zit er op een krukje met alleen je akoestische gitaar, heeft ook wel wat, hè? Maar dat is een andere. Ja, dat is gewoon anders. Dan ga je een beetje slap horen tussendoor en dan heb je het een keer over en je reageert op het publiek. Dat is in het theater natuurlijk met een band anders. Maar ja, het is allebei tof. Drive-by Truckers. We draaien het nummer van deze band, Outfit. Is natuurlijk de vraag om mijn gast. Waarom? Well, I used to go out in a Mustang, a 302 Mark 1 in green. Me and your mama made you in the back, and I sold it to buy her a ring. And I learned not to say much, nothing, so I figure you already know. But in case you don't, or maybe forgot, I'll lay it out real nice and slow. Don't call what you're wearing an outfit. Don't ever say your car is broke. Don't worry about losing your accent. A southern man tells better jokes. Have fun, stay clear of the needle. Call home on your sister's birthday. Don't tell him you're bigger than Jesus. Don't give it away. Don't give it away. 5 years in a St. Florine foundry. They call it Industrial Park. Then hospital maintenance and tech school, just to memorize Frigidaire parts. But I got to missing your mama, and I got to missing you too. And I went back to painting for my old man, and I guess that's what I'll always do. So don't let them take who you are, boy, and don't try to be who you ain't. And
Don't let me catch you in Kendale with a bucket of wealthy man's paint. Don't call what you're wearing an outfit. Don't ever say your car is broke. Don't sing with a fake British accent. And don't act like your family's a joke. Have fun, stay clear of the needle. Call home on your sister's birthday. Don't tell her you're bigger than Jesus. Don't give it away. Don't give it away. Lekker nummer. Outfit. Drive by Truckers. Het zit op het muzieklistje van mijn gast van Joert, Edwin Jongendijk. Nog een plaat aan zijn stukje. Hij had een nieuwe EP uit. Terugge. Hoe zit het nou? Want er is een beetje Drenthe, Greenslaan. Ben er voor als muzikant? Zeker na deze hele COVID-periode. Genoeg mogelijk om die plaat live te brengen. Hoe is het live circuit op dit stuit? In Greenslaan en in Drenthe? Ja, nou... Has wat plak of net? We zijn niet terug op het oude niveau. Nee, hè? Nee. Hoop kapot gaan. Ja, dat zeker. Ja. En het... Ja, je merkt ook dat het bijvoorbeeld in de theaters wat lastig is om de plekken lekker gevuld te krijgen. Dat kan natuurlijk ook aan mij liggen, hè? Dus ik ben wel reflectief, maar ik hoor het wel meer. Dat het gewoon lastig is om mensen weer zover te krijgen om op te komen. En, dus we hebben bijvoorbeeld met... maar je hoort het ook wel gewoon van bekendere namen. Die Ellen ten Damme en zo. Die vindt het allemaal lastig om de zalen goed lekker gevuld te krijgen zoals daarvoor. Ja, de gewoonte is voort, hè? Ja. Mensen moet echt weer motiveerd worden. Ja. En wat ik eigenlijk gehoopt had, en ik niet alleen, is dat mensen een soort van opluchting hadden van we mogen weer. En dat we massaal weer alles gingen doen. Maar dat is eigenlijk helemaal niet zo. Van bepaalde groepen mol, Ja. vooral jeugd, maar Ja. dat is ook logisch. Ja. De dancefestivals nemen ze al maar op. De Lowlands, Ja. binnen 20 minuten uitverkocht. Ja. Maar de wat oudere theaterpubliek Ja. is ingewikkeld. Ja. En dus die zijn natuurlijk ook weer 3-4 jaar ouder geworden. Dus misschien heeft dat ook mee te maken. Maar dat weet ik niet. Maar dus aan de ene kant zijn er nog wat mogelijkheden hoor. Want nu is ook zeg maar de wachtrij die is ontstaan door corona. Doordat er altijd allerlei voorstellingen verplaatst moesten worden. Die is nou ook langzaamaan een aantal zijn afgevallen. Omdat de relevantie wat weg was. Maar sommige... Dus dat is voor de boekingen voor het komende seizoen. Dat gaat allemaal wel gewoon... dat gaat me op zich wel goed. Ja. En even toch naar de taal, hè? Dus het Greenstalige. Is daar een circuit voor? Of is dat hetzelfde circuit als bij de gewone Engelstalige muziek of Nederlandstalige? Hoe staat dat ervoor op dit stuit? Wat is een gevoel erbij? Maar het meestal nog bot hoe het tjoegen van die muziek in de Greense taal of juist net? Hoe leeft dat? De plekken waar ik kom is het gelijk. Dat zijn eigenlijk ook plekken waar ik ook wel met mijn Engelstalige dingen kom. Dan moet ik een beetje voorzichtig zijn met wat ik zeg. Maar daar waar specifiek op streektaal geselecteerd wordt... daar zie ik niet zo heel veel meer van. En en misschien komt het ook wel omdat het niet echt lekker met de tijd meegaat. Dan zeg ik een beetje met wat voorzichtigheid. Maar dat is een gevoel wat ik heb. Hè? Dus ik kan het niet per se onderbouwen. Maar dat is het, zeg maar, het gevaar van, of het risico in streektaal is dat het snel oudbollig is. En dat vinden bepaalde mensen natuurlijk hartstikke nog steeds mooi. Hè? Maar
gelukkig, ik kom in ieder geval op plekken waar alles wel geboekt wordt. Maar horen we nog met deze EP, daar kies gewoon mij op een paard dus. Ja. En daar ging het dwars nog wel voor iepen. Ja, in ieder geval wel, ja. Nee, gelukkig nog in de Amerikaanse sfeer. Dus weer Ja. Ik alweer een genre dat natuurlijk het grote publiek op het moment. Ja, dat zit meer richting pop natuurlijk. Vaak. Ja, klopt. Ja. Dus Maar ga je ooit twijfelen om. Kan de volgende een Engelstalige plaat worden of dat Grange is jet gewoon bij die? Nee, de volgende wordt trouwens weer een EP. Want ik wil voor deze wil ik eigenlijk een album maken. Alleen de verschillende. Ik had eigenlijk 2 soorten liedjes. En dat is deze. Deze is een beetje poppy en de wat zwaardere. Wat melancholischer. Misschien neigt het zelfs wat meer naar de laatste van Leonard Cohen, weet je wel. You Want It Darker, die een beetje. En dat kreeg ik niet lekker in elkaar. Dus ik dacht van, nou, doen we een EP nu. Volgend jaar weer een. Ik ga op mijn eigen naam geen Engelstalige nummers doen. Daarvoor hebben we nu Sunken Lands ook. En dan kan ik mijn ei kwijt. En dus wat dat betreft, nee, ook dat mooi gescheiden. Ja, en het Grange is wel de taal, zeg maar, is die in uitdrukken worst. Ja, al vind ik het ook wel weer lekker. Ik ben begonnen in het Engels. Ook heel raar eigenlijk, hè? Dat je als Nederlandse jongen die liedjes gaat schrijven gewoon in het Engels begint. Ja, en ook die voorbeelden in Engelstalige. Ja. Maar en heel lang gewoon lekker in het Grunners bezig geweest. Was het enige wat ik deed was Grunners. En toen, dat is denk ik ook wel de reden dat de energie bij Tannytown er wat uitging. Omdat er eigenlijk geen, er ontstond niet echt meer iets nieuws. En als het dan wel was het te geforceerd. Dus we hebben ook gezegd van, nou, we stoppen, we gaan niet uit elkaar, we stoppen gewoon nu. En, maar nu is het wel weer met Sunken Lands dat er ook weer een andere energie begint te stromen door weer dat laadje open te trekken. Dus weer gewoon je te verplaatsen in die Amerikanen en die country en de Engelstalige nummers te maken. Dus ja, ik vind het allebei heel leuk. Het goeie ijs is, de gist nog wel een tijdje terug. Daarom. Ja, zo is het. En de gist het als bij u als muziekliefhebbers toch gewoon bloed mooie platen maken. En dit is er in ieder geval. Terug op internet wel te vinden op de streamingsdiensten. Kun je mensen deze cd gewoon bestellen? Hoe zit het eigenlijk? Jawel hoor. Ja. Hij kan sowieso via mijn website besteld worden. www.edwinjongerijk.nl. En zo zijn er nog wel wat platen. Hij is nog niet, want ik heb nog geen distributiedeal afgesloten. Dus hij is nog niet bij bol.com en zo. Maar hij is wel te verkrijgen links en rechts. En op internet nogmaals terug te beluisteren. Dan begin ik lekker haar in om te praten. Ja. Waarom te beharken op onder andere Spotify. Edwin, top dat je er weer is. Dank je wel alvast. Prachtige plaat terug. Bloed mooi in Granges jongen. We gaan nog hier een plaat draaien van die listje. For fans. Ja. Why? Nou, die ontdekte ik, ik denk 2 jaar geleden of zo. Zat ik op een avond op YouTube. Dan heb ik soms wel eens een glaasje whisky en dan ga ik hem belangs en dan ga je van het een naar het andere. Hè? Precies, het leuke algoritme is dat. Ja. En ik kwam bij For Fans terecht en ik dacht, wat gebeurt hier joh? Die stem, fantastisch. Een Ierse, als ik me niet vergis, is het een Ierse zanger, singer-songwriter. En zo krachtige stem heeft hij en die teksten die zijn vind ik geweldig. Heel veel van die metaforen die van hoe kom je erbij, weet je wel. En heel veel dynamiek in de muziek. Het is super krachtig, vind ik. En dus ik ben heel erg geïnspireerd. Ik heb ook een aantal nummers van Voy Fans aan Robin Melwerk gestuurd toen hij bezig ging met de productie van deze EP. En want het is echt, ik vind het super inspirerend hoe hij dat doet. Echt. Mooi is het weer, dank u wel. Graag gedaan.